Merhaba oksijenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bilgiler alıyorum, güzel mesajlar alıyorum sizden. Onun için videolarımı çekmeye devam edeceğim. Bugünkü konumuz bir sanatçı. Sanatçı atölyesini bize açtı. Aslında hem evi hem atölyesi. Sanatçının ismi Jozef de Bot. Hollanda'da yaşıyor ve Hengelo kentinde yaşıyor. Bakalım atölyesinde neler göreceğiz. Ve şöyle bir evini sizlere gösteriyorum. Sanatçımız hem evinde oturuyor hem de atölyesi evinde. Aslında bütün atölyesi evi de diyebiliriz. Evet, burada Jozef de Bot'un evine girdik ve girişte de şu resimle yapmış olduğu tabloyla karşı karşıya kaldım. Tablo aslında bu adam yatıyor mu, uçuyor mu veyahut da işte rüya mı görüyor? Herkes kendi açısından bakabilir. Yanında da sağ tarafında kendinin daha önce yapmış olduğu çalışmaları da görebilirsiniz. Çok eski çalışmaları. Bu üstte de zannedersem yine çok eski çalışmaların bir arşivini de görebiliriz. Evet, buradan aslında tam içeri gireceğiz. İçeride de başka bir odayı da göreceğiz. İçeri girmeden önce tavanda astığı çalışmaları da bir izleyelim. Bu da enteresan, çok ilgi çekici çalışmaları var. En dit is de ingang van Jozef. Eigenlijk, ik sta in zijn woonkamer als het ware. Maar bij de ingang zag ik ook interessante beelden, foto's. Ik ben benieuwd wat jij hierover te vertellen hebt, Jozef. De gang is bij mij geworden tot een metafoor van een levensgang. Hier bewaar ik al foto's en memorabilia van de familiehistorie, maar ook de seizoensfeesten waar ik dan de kamer mee aankleed. Zoals dit is afdeling carnaval. Hier heb je dan nog iets van het feest van Pasen, van oud en nieuw. Dit zijn projecten van andere kunstenaars uit de zomer. Hier zie je dan alle prinsenfoto's van de carnavalsvereniging die er ooit was. En hier, naarmate je dan de glazen deur volgt, kom je dan dichter bij de dood. Want hier op de muur staat de tekst: het leven leidt naar de dood en verder, een groot vraagteken. En in dit geval is dat dan een glazen deur. Dus daar ligt nog een hele andere wereld achter.
Gördüğünüz gibi burada da camın üzerinde kendisi bir portre yapmış. Ve o kapıyı açtığımızda şöyle açıyoruz. Bahçesini de göreceğiz az sonra. Şimdi yansımadan dolayı çok fazla göremiyoruz ama biraz daha yaklaştıracağım. Evet, burada da Joseph de Bot'un yatak odasını görüyoruz. Yatak odasında Hazreti Meryem sağ tarafında, sol tarafında ise Hazreti İsa'yı görüyoruz. Kendisine az sonra soracağım bunların anlamı ne olduğunu. Bu da kendinin yatağı. Tam bir sanatçı. Çok fazla ihtiyacı gerek yok zaten. Gördüğünüz gibi. Odada daha farklı şeyleri var. Burada da gördüğümüz gibi yine bir kara kalem çalışması yapmış. Bunu görüyoruz. Ve şöyle döndüğümüzde odasındaki daha farklı tabloları da görüyoruz. Kendisinin yapmış olduğu. Şöyle bir bakalım üstte neler gördüğümüzü. Evet. Burada da bir çalışması var. Daha eski bir çalışması zannedersem. Ve dışarıya baktığımızda, camdan dışarıya baktığımızda kendinin bahçesinde suratlar yapılmış. Onları iyicene yaklaştırarak şöyle taştan yapılmış suratları görüyoruz. Ve pencerenin hemen altında yine Hazreti İsa ile Hazreti Meryem'i görüyoruz ve melekler. Ve burada da şöyle bir çalışması var. Siyah beyaz. Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle bir çalışması. Bu da odasından giriş kapısı. Een andere wereld eigenlijk, hè? Ja, volgens mij is dit de woonkamer van, ik weet niet of Jozef dat ook... Gebruik ik nooit. Vorige woonkamer. Oké. Jozef, ik zie daar ook prachtige piramideblikken. Ik ben benieuwd, want het is een nieuw werk voor mij. Kun jij mij iets vertellen daarover? Waar gaat dit over? Nou ja, het is een spielerij van mij. Onlangs is de kunstenaar Christo overleden, die bekend is geworden om het inpakken van de brug in Parijs en van de Rijksdag in Berlijn. En bij dat inpakproject van de Rijksdag in Berlijn ben ik toen bij geweest en dat was een hele innoverende en opwindende gebeurtenis en belevenis voor mij. En toen ik onlangs hoorde dat hij dus overleden was en wist van het plan dat hij heeft om ergens in de woestijn van Qatar, geloof ik, een piramide te maken van oliedrums, kwam hier geleidelijk zo, ontstond hier een piramide van bierblikjes. Als een ode aan de inpakkunstenaar Christo.
Dit is de bovenste verdieping van Jozef de Bot. En hier ziet u eigenlijk zijn schilderijen die figuratief van aard zijn, maar expressieve kleuren gebruiken. En zo ronddraaiend kom ik zo dadelijk bij de kunstenaar die hierachter zit. Ja, Jozef, hallo. Kun jij mij vertellen wie Jozef is? Jozef is een Bijbelse naam die betekent de toegevoegde. Ik ben de jongste van een familie de Bot. En een van de vermoedens dat ik in de beeldende kunst ben geraakt is dat de beeldende kunst gaat over het zichtbaar maken. Dat ik zelf ook zichtbaar wil zijn in deze wereld en wil laten zien in welke omstandigheden ik leef en woon. Jozef, ik heb net beneden in jouw slaapkamer heb ik, 2 beelden gezien naast je kunstwerken op jouw bed. Eentje van Maria en die andere is van Jezus. Oh, die beeldjes. Ja, kun Ja. jij mij iets daarover vertellen? Nou ja, ik heb natuurlijk een Rooms-Katholieke achtergrond en mijn naam is Jozef, vandaar dat ik een beeldje heb van Sint-Jozef. En tegelijkertijd zijn die beeldjes natuurlijk ook wel souvenirs van mijn ouderlijk huis en van de sfeer waarin ik ben opgegroeid. En kun jij mij ook iets vertellen over wat eigenlijk kunst voor jou betekent? Wat ik altijd antwoord als ze vragen waarom ik kunst maak, zeg ik altijd een van de redenen zijn dat ik niet weet, niet begrijp en wat we hier op de wereld te doen hebben. En door het tekenen en door het schilderen, maar vooral ook door het tekenen, ga je op de wereld in en hoop je er meer van te begrijpen. En wordt je eigen leven ook avontuurlijker daardoor. Ja, je tekent ook veel van je omgeving, waar je woont. Hè. We hebben heel veel beelden uit Hengelo te zien gekregen van jou. Ik heb net beneden ook een aquarel gezien. Ik vroeg me af of dat een nieuw werk van jou is, want ik herken hem niet zo goed. Ja. We leven nu in de herfst en ik leef nog wel met de seizoenen mee. En elke week sinds 1983 heb ik een etalage met een wekelijks wisselende permanente tentoonstelling. Elke week zoek ik dus een werk uit die ik in de etalage hang. En in dit geval vanwege de herfst kwam ik deze oude aquarellen uit 1974 tegen. En dit zijn afbeeldingen toen de wijk Wolder S in Hengelo in 1974 bouwrijp werd gemaakt. Hier ziet u een aantal boeken, allerlei kunstboeken, die Jozef misschien als inspiratie gebruikt. Zijn dit allemaal jouw werken op de muur of zie ik ook nog werk van andere kunstenaars? Dat is hier werk van Willy Beckmans en van Anna, geloof ik. Oké, kun jij mij dan iets vertellen over de werken aan de muur? Bovenste rode werk is van Willy Beckmans, waar ik daar dat gele werk ook van heb. Die nogal ook veel met vruchtbaarheid bezig is en met het doorgeven van het leven. Daaronder, dit is een werk van Anne Wind, die het geheimzinnige licht
wat zich van achter naar voren dringt, die dan de chaos zeg maar wegdrukt. Oké, interessant. En je hebt een speciale plek gegeven in jouw atelier. Ja, die bovenste, dat driehoek, dat is bijvoorbeeld van een Hongaarse kunstenaar, die hier ooit een project hebben gedaan. En dit is van Ivo Kamphuis. Die werk eruit ziet. Oh ja, ja. En weet je, materieschilder is Ivo, hè? Hij heeft ook heel veel van die... Ja, van die plastic figuurtjes ingeplakt. En het gaat bij hem eigenlijk, hij trekt zich erg het lot van dieren aan, zoals hier die muis die in een muizenval is terechtgekomen. Een vogeltje wat waarschijnlijk door deze pijltjes geofferd is. Dit is allemaal oud geld, dus de waardeloosheid van papier. Ja, ik ben ook eigenlijk benieuwd naar wat kunst eigenlijk voor jou betekent. Dan wil ik als eerste opmerken dat overal waar mensen zijn, wordt kunst gemaakt. Of het nou in Afrika, in Azië of in Amerika is. Kunst is bij uitstek een menselijke activiteit om de wereld waarin hij verkeert te onderzoeken of om troost te vinden of om de zaak, de waarheid, de schoonheid zichtbaar te maken of hoorbaar te maken of speelbaar te maken, zodat wij kunnen ontsnappen aan de banale werkelijkheid van het dagelijks bestaan. Ja, Jozef, eigenlijk ken ik jou ook uit jouw tekeningen, maar ik zie ook heel veel schilderijen. Dus ik ben benieuwd naar jouw, ik heb kennis gemaakt met je tekeningen. Is dat nou, komt dat voor je schilderijen of hoe moet ik dat zien? Nou, in de eerste plaats ben ik eigenlijk tekenaar. Ik heb een technische opleiding gehad in de weg- en waterbouwkunde. Ik heb bij Rijkswaterstaat gewerkt en vanuit die technische tekeningen, die ik eigenlijk toch wel te technisch vond en te weinig van de rest van de wereld liet zien, mijn interesse gehad om veel illustratiever te tekenen. En iedere dag, als het weer een beetje mee zit, ga ik naar buiten om te kijken hoe de wereld eruit ziet. Zoals andere mensen hun hond uitlaten of even een ommetje maken om te weten waar ze wonen. Of te zien hoe de stad zich langzaam verandert, ga ik naar buiten om dan te tekenen en wat ik dan tegenkom. Want een van mijn motto's is, al tekenende zie je veel meer. Dan ga je echt op de wereld in. En de eerste tekening die ik hier laat zien is van de cafetaria van de muur aan de Enschedese straat tegenover de Lambertuskerk in Hengelo. En die maak ik allemaal op formaat van A4, direct met viltstift. Ik begin met kantlijnen te zetten en dan ga ik tekenen. Zo zie je hier het voorbeeld van het einde van het vakantieseizoen, dat de caravan thuis komt en dat de was uitgehangen wordt. Dit is iets, er is momenteel een project gaande van Nooit meer, nie wieder. En daar ben ik op de fiets naar Delden gegaan en hebben daar deze situatie getekend waar die billboards staan van dat kunstenaarsproject. En het bijzondere was dat het ook bij een verkeersteken staat waar dan de afstanden ten opzichte van Berlijn en de afstand ten opzichte van Londen op weergegeven waren. Ja. Ik heb ook een voorkeur voor niet-artistieke onderwerpen. Geen mooie boerenhuizen of
nostalgische landschappen, maar hedendaagse omgeving waarin wij dagelijks verkeren en om daar dan iets van de schoonheid van te laten zien. Zoals je hier dan een prullenbak hebt, hier is een bord van alleen voor voetgangers. Dit is dan zo'n sluis naar het park, waar je dus eigenlijk niet met de fiets doorheen kunt, maar alleen voor de voetgangers bedoeld is. Hier zie je zo'n stadserfje met bordjes erbij waar we in Nederland heel goed in zijn, met paaltjes erbij dat je de auto's daar niet op kunnen komen. Een vlag in het midden van het grasveldje. Dat vind ik dan een hele boeiende, hedendaagse omgeving waarin wij verkeren. Dit is op het bedrijventerrein waar een distributiecentrum is. Eigenlijk een hele grote doos waar dan wagens aankomen en wagens weer vertrekken. Met bewakingscamera, toegangshekken. Iets waar we ook in onze omgeving mee te maken hebben is met instituten en instellingen. En dit was dan op een mooie dag achter het boshuis, dat al die zonneweringen openstaan. En dat je iets ziet van dat iedereen gelijk is en gelijk behandeld wordt. Dit is een voorbeeld van een seizoenstuk. Met Kerstmis, met Pasen, met carnaval, zomer, winter, herfst maak ik dan een schilderij steeds van hetzelfde formaat, zodat het in de wissellijst valt. En dit is dan een voorbeeld van het laatste zomerschilderij wat ik gemaakt heb naar aanleiding van een dagtocht naar Amsterdam. En dan zie je een toerist in een stad lopen, in een stedelijke omgeving, met een ouderwetse camera. En je ziet allemaal in deze chaos, kijkt hij als een vreemde, zeg maar, naar deze omgeving. Kijk, rechtsonder lijkt een beetje naar de toren in Hengelo. Kan dat kloppen of is dat een soort paaltje ergens in Amsterdam? Nou ja, nee, want het is niet specifiek geografisch Amsterdam. Daarom noem ik het eigenlijk Amsterdam is de aanleiding. Okay. Maar het is een algemene stedelijke omgeving met hoogbouw, met oudbouw, met een kerk daar, met een bewakingscamera. En dan ook van die autobelemmerende paaltjes. In dit geval hebben we in Hengelo tegenwoordig ook van die paaltjes waar ik heel enthousiast over ben. Oké, nou dat is mooi. Ja. Nou Jozef, bedankt voor al het uitleg. Ik vond het Graag gedaan. Inspirerende belevenis eigenlijk om jouw werk echt nu heel erg intensief te kennen. Want ja, sommige dingen waren ook voor mij heel nieuw. Ik zie ook dat jij hier een nieuw werk hebt. Kun jij mij iets vertellen over jouw nieuwe werk? Nou ja, dit is het seizoenstuk herfst. En bij herfst hoort dan uiteraard een paraplu. Je ziet daar een plas water waar dan de torens van Hengelo in weerspiegeld worden. Dit seizoen kenmerkt zich door de lange schaduwen en door het oogsten van de appel. Dus die meneer die buigt zich daar naar de grond om de appels te rapen en die werpt dan een lange schaduw. En dit is eigenlijk van binnenuit bekeken naar buiten, waar je dus de herfstbladeren ziet, het verdere landschap met de grijze wolken van de herfst. En binnen is het dan gezellig vanwege het fruit, de krant, het bokbier wat er staat, de druiven die je kunt eten, een laptopje die je verbindt met de rest van de wereld. En is dit nou geschilderd vanuit je
beleving of vanuit een foto en verschillende foto's bij elkaar gezocht? Nee, het komt uit mijn belevingen van het appelschrapen Oké. en van het buiten zijn. Eigenlijk is het ook een soort collage die je samenbrengt met allerlei soorten beelden in één beeld, maar dan schilderend. Ja, want je ziet natuurlijk wel dat er gespeeld is met de verhoudingen. Hè. Zo'n paraplu op ware grootte tegenover een reusachtige pompoen of een appel. En hier heb je dan weer een ansichtkaart op ware grootte, die zo achter een lijstje steekt. Ja, heel mooi, prachtig. Ja, dat typeert echt de seizoen van nu. Ja. Fijn. Ja. Dankjewel Jozef voor dat je je huis hebt geopend om deze interview met jou te kunnen doen. Nou, alsjeblieft, graag gedaan.